Nou, ik wil op korte termijn een album uitbrengen. En ik heb al een soort data geroepen, maar dat ga ik nou niet doen. Ik ga hem eerst eens afmaken en dan laat ik het jullie als eerste weten. Maar ik heb, net heb ik net al zei, al die titels die ik al de afgelopen jaren gedaan heb bij mijn platenbaas Berk Music. Die gaan we straks op een album zetten en dan kom ik nog een 4 tracks tekort. En dan zijn we nou mee bezig om die te maken. Dan hebben we 11, 12 tracks op een nieuw album. En het wordt tijd, want mijn laatste album was in 2009. Nee, 2012 volgens mij. 13. Het voelt dus heel lang geleden, ja. En ik heb er weer zin in om weer zo'n toertje te doen langs de winkelcentra's en zo. Dat is ook wel leuk. Is het vandaag de dag nog belangrijk? Want ik bedoel, er zit natuurlijk een heel verschil tussen toen een album en nu een album. Want ja, de winkels waar je hem kan verkopen, die worden er ook steeds minder. Ja, die zijn er, kun je eigenlijk wel stellen, die zijn er eigenlijk niet meer. Nee. Wij komen nog uit de tijd van een cassettebandje. En toen, ja, en singeltjes. Ik heb zelf nog singeltjes gedraaid in de discotheek met mijn vader toen de tijd. En toen kwam de cd-speler. Daar stonden we ook heel gek te kijken naar dat blinkend schijfje. En nou is het allemaal Spotify. En, er zijn toch altijd nog mensen die fysiek wel een cd willen hebben. Voor de echte verzamelaars, die hebben die thuis in de rekken staan. En daar poetsen ze af en toe een keer af. En daar hebben ze iets mee. En, ja, ik denk dat mensen wel ook een beetje hunkeren naar de nostalgie. En in de tijd alles nog wat makkelijker was. Want het is best wel een moeilijke tijd. Wordt ouder, papa? Nee, het is best wel een moeilijke tijd. Als je kijkt naar het milieu en naar de economie. En ga zo maar door. Dan zoeken mensen ook naar gezelligheid. Naar de goede oude tijd. En ik denk dat ik denk dat iedereen daar wel naar hunkert nou op dit moment. Ze hunkeren nog eventjes naar dat appeltje voor de dorst. Ja. Ik moet wel opletten op mijn tanden, want hij is keihard.